De laatste dag van de tweede week op roadtrip door het prachtige Friesland kom ik uit in het noorden tussen Tenaat en Nes bedaar ik in Wierum aan het Waad. Dit is Summer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net. Ik word altijd zo gelukkig van het waad. Waar of geen waar, het uitzicht is altijd magnifiek. Ja, dat heeft hier in Wierum. Dan zoe wil hem te water in. Nevens mij zit het wetter te heeg. Hij zal hem er wel maar redden. En ik zit binnen in een huisje dat bewennen wordt, min of meer, door Duitse gasten. Het is rustig. Het zijn mooie mensen. Friesland is heel leuk. Wij hebben hier viele vrienden gevonden. Dat is einfach prima. Dat dadelijk, maar eerst kan Jan mij volle meer vertellen hoe Wierum. En dan denk ik gelijk half het wol onzee, maar je hem leest al onzee, hè? Ja, ik snap het ook net waarom ze dat daar uitvoeren gaan, hè? Dat Wierum, ik had echt wel eens zeggen op een vergadering, zou je dat gek natuurlijk, want het is hartstikke fijn dat ze in Holver dat doen. Ja. Maar ja, het is een die Wierum luidt onder de zee. Je kunt zien. Ja, dat is wel uniek. Ja. Het is heel uniek. Want hoe zit dat? Nou, Wierum had net iets volle Grutterwest. Wierum had een hele eind zee in Lai. Ik denk dat Grutter het dorp nou is, dat het echt wel zo'n 4 zee in Lai had. Maar een vloer in de 13e, 14e eeuw, toen is een heel groot gedeelte van Wierum voortspeeld. Okay. Vandaar, dat kun je nog zien door de tour, vandaar dat hij ook een rone van het dorp zit. En dat is, Saviert, ik weet in geen enkel dorp is dat zo. Nee. Maar Wierum had nog een hele eind zee in Lai. Dat volle Grutterwest dit iets. Wat ben je plan? Want we hebben al over wat voor grote plan dat die hebben, maar Jim heb ik wel ideeën, hè? Wij willen de Herrenpier lezen. Als ware, ik voor de toerist, maar echt voor de Wierumer zelf, om het water te beleven van de zeekant. Het watertje is wel en dat is mooi genoeg, maar het is echt weer een prachtige belevenis als je dat vanuit de vierde action kent. En tegelijk had die pier een functie voor ons, want we willen die kwelder die daarachter leidt, die willen wij daardoor beschermen. Want die kalvert nou helemaal aan, daar bloot eigenlijk niks van hoor. Elke storm weg kun je zien dat die kwelder liet wordt. En het is een prachtig mooi gebied, echt voor vogels, voor planten. Het is gewoon een aardigheid om daar te wijzen. En het zou schande wijzen dat dat voor doen. Je zit je vol plan ook, hè? Ja, het broers van de activiteiten in Wierum. Wat wil je nog meer? Nou, een van de grotere plannen dat is nog weer om de vetten in deze hele omjouwing op breedte en op diepte te krijgen. Zodat de bootjes, en dan denken we net aan een hele grote schip meer, maar gewoon een lietse bootjes dat die weer in Wierum komen, maar net alleen in Wierum, ook in de oordendorpen om je heen. We willen alles maar in elkaar verbinden. Je hebt iets in je lietse rivierke, de Arpezes, en dan moeten al die vetten weer op uitkomen. En de Arpezes wordt weer verbonden met de grotere vetten naar Dokkumta. Okay. Dat is uw insteek. En daar ben ik al een heel eind mee. Plan ben klaar, tekening ben klaar. Het leidt hem nog net meer aan u. Het leidt hem nog aan uw oerheden. Die moeten nog een stap zetten. Prachtig. Dus dan kun je die kant uit, maar je kan ik die kant uit, het water op. En ja, dat zal Willem nou het water op. Nou, het mooie van waterrennen is dat we hier eigenlijk op de bodem van de Waadzee rennen kennen. En dat je in zo'n gebied toegankelijk, dat je de toegang te krijgen. Midden in de natuur, dat je horen moet aan de regels die er gelden. Want de zee is de baas aan deze kant. Zodat je nu ziet de zee nou vol water. En de Waadzee is een bijzondere zee die het maar leeg water wel leeg rent. Dan kun je door de bodem van de zee naar een eiland rennen of naar een zonplaat rennen. En op een gegeven moment komt het water weer, dan moet je er weer waai wezen. Maar dat is het bijzondere van water. En dat je even toegang had naar de bodem van de Waddenzee en dat je dan dat gebied in kent om wat rond te strooien.
Zoals het nog lekker in december is het mooi kabbelend zeetje, maar in winter maar storm, dan staat het die alweer zo dik. De zee is wel gevaarlijk, maar die willen aan de regels houden die te hielden. We gingen even kijken naar het hoogwater en we stappen even over een hekje. En één verkeerde stap en je zit tot je enkels in de drek. We proberen even een beetje af te spoelen, maar echt met dit water wil dat ook niet echt lukken natuurlijk. Je hebt een heel soort plan hier met al oor, maar er is vanzelfs ook al van alles hier in Wierum. Ja, er is al een hele prutte. Daar kun je er nou niet aan. De museumtjerken. Dat is eigenlijk ons dorpstheater. Het dorpstheater van Wierum. Het dorpstheater van Wierum. Nou ja, als het niet binnen, dan zul je wel waarom ik dat zeg. Oh, ja. Ja, hier hing het op dit moment een expositie van Henk Fortuyn. Een schilder die hier in de Tweede Wereldoorlog onderdoek zitten had in Nes, bij zijn broer. Die doen weer van Nes en Wierum. Maar net alleen een expositie van schilderijen, we hebben hier eigenlijk alles. Ja? Voorstellings, cabaret, jonggroepen. Zelfs gewoon uit Georgië, uit Duitsland. Alles komt je. Alles komt hier. En dit wordt multifunctioneel beroept. Ja, het wordt ook beroep voor bruloften. Voor mensen die komen te overlijden en hoofdzakelijk oud Wierums, dat ze vanuit jaren naar het kerkhof droegen worden. Je kunt je trouwen van de gemeente, je kun je, in feite, ik kan alles. Zat je zeggen, multifunctioneel. Multifunctioneel. Nou, Jan Tierentank voor de roenleiding terug Wierum. Graag gedaan. Ik geef verder, ik zal nog even bintjen voor de laatste keer deze week. Bintjen bij Petra. Zij is een van de tweede generatie Duitsers die het hier in Wierum huisjes kochten. Hallo Petra. Hoi. Dit oude viskershuisje nou van haar. Hartelijk welkom. Dank u wel. Kom binnen. Het zal wat een gedoe worden, maar Nederlands-Duits. Maar we komen eruit. Ah, het is heel klein. Ja, dat is een oude visserhuisje. Ja, een oud vissershuisje verteld. Ik denk om een holle. En sinds hoe lang woont u hier? We zijn tot 1997 in Wierum. Zo'n jontje Sanjont, toen ben je hier kwam. En waarom? Ja, dat is een lang verhaal. Ik heb vakantie gedaan de eerste keer in Edam. Dat vonden we heel leuk. Ja. Und dann wollten wir ein Häuschen kaufen. Und dann haben wir in het Dagblad gelesen, dass in Wierum ein Häuschen zu verkopen ist. En het dagblad in Duitsland? In Duitsland, ja. Dus in Duitsland kon u lezen dat hier een huisje te koop was? Ja. Dann haben wir das gesehen, haben Wierum besucht, haben die Kirk gesehen, de Deich gesehen. De dijk, ja. Ja, dann haben wir das Häuschen angekijkt, waren in der Krug. In de kroeg, ja. In de kroeg een biertje trinken en haben gepratet. Und dann sind wir eine Nacht hier in Pension geblieben, um Wierum anzukijken bei Dag en bei Nacht. Ja. En dat was heel leuk en dan zijn we hier geblieben. Hoe is dat om hier te wonen? Ja, dat is het is rustig. Het zijn mooie mensen. Friesland ist heel leuk. Wir haben hier viele Freunde gefunden. Dat is einfach prima. Ja, ze vinden het je prima, zei ze, want het is heerlijk rustig en ze hebben hier alle je vrienden, dus... En dit huisje, het is wel best wel klein. Ja, aber wij hebben alle dingen hier. Wij hebben een mooie keuken, wij hebben Platz voor e-bikes, wij hebben een sauna in het huisje. Een sauna? Ja, het is alles daar, het is het best. Dat wil ik wel even zien. Ja, dan kom kijken. Dan denk ik wel dat je nou zo'n sauna in zo'n piepelits huisje. Ja, wij hebben tijd gehad met corona en hebben een eigen sauna gebouwd. Ah, dat hebben ze dus in coronatijd maken? Ja. Och, wat heerlijk. Dat is zwar een beetje klein, maar dat past voor 2 personen, dat is heel mooi. Dat is toch wel leuk, een sauna in een vissershuisje. Nou, bedankt dat we je zien mochten, Petra. We hebben ze de prima maar redden. Vielen dank. Oké, graag gedaan. Prachtplakje hier, Wierum en het Waard. Zeer schön. Oren wieken, dan ben we er weer vanuit Grauw, mooi afgeboven. Dit wie Simmer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net.